mensen, welkom terug bij TamersNL. Leuk dat je kijkt. En ik was niet van plan om vandaag een brommervlog te maken, want de hele dag is het al regen en onweer. Moet je eens om me heen kijken, joh. We zijn hier bij Drouwen. En de reden dat we hier bij Drouwen zijn, is omdat hier een mooi pad ligt om te crossen. Dus ik dacht van, kom, dan gaan we even heen. Dat is allemaal prima en leuk. Dat wou ik vandaag doen, maar het regen en onweer de hele dag, dus ik dacht niet dat het doorging. Maar opeens komt het zonnetje even tevoorschijn. En ik dacht van, misschien toch maar even op pad gaan. Maar de regen en het onweer komt er nou al aan. We zitten ingesloten, joh. Achter ons hier, regen, onweer, naast ons, voor ons. Maar we zijn nu toch al buiten. Dus ik doe even mijn kleding een beetje goed. Man, het is koud. Het is vandaag 13 graden. Oi, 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 oi. Nou, zo'n prachtige zomer. Ja, daar ben je niet meer gewend. Dus tijd om hier het pad op te gaan. Oh, maar ik had gehoopt door het regen dat dit pad een beetje harder zou zijn. Een beetje zo niet echt nog. En de reden dat ik hier ook even heen wou, dat is wel leuk. En dit is een soort van hoenenbedroute. Ook een beetje. Oeh. Weet je wat? Screw it. Ik gooi hem over het gras heen. Ik moet tenminste een beetje tempo rijden. Kijk. Dat bedoel ik dus. Hoppa. Dit is een mooi pad hoor. Dit is leuk om hier even te rijden. Als je van off-road rijden houdt, is dit zeker je ding. Maar het is modder en glad. Ik zet hem toch. Oeh. Bijna op mijn bek. Bijna. En hier kom je al. En hier links en rechts. Rechts is Borger en dan links is Drouwen. Ik moet wel even uitkijken hoor, want het is echt raar weer gewoon. Normaal zak je hier een weg, normaal is het van het hele mulle zand dat we gisteren ook hadden. Nu is het aangeregend. Maar ja, nu glij je ook. Oeh, daar ga je al bijna alle kanten op. En nou is het hier weer droog geweest kennelijk. En dan is het hier weer zo lekker zacht en ach man, it's all over the place. Jongen, even mijn helm een beetje anders doen zo. Misschien dat het geluid van de microfoon ook een beetje beter is. Dus we zullen eens even kijken. Als ik het goed heb namelijk. Hij is echt zoeker hoor, ondanks noppenbanden. Oeh, ja, daar gaat hij al bijna. Moet hij nog meer off-road zijn? Oh, hier zit hem in Bronnige, joh. Of na Bronnige, buiten boren, richting Bronnige. Ik dacht dat we hier in bed zouden tegenkomen. Ik zit even te kijken. Had ik daar nog verder rechtdoor gekund dan? Ik denk dat het pad hier is. Ja! Daar zijn we. Dit was het pad waar ik naar op zoek was. En dit wordt zometeen off-road. Ik ken wel een beetje de omgeving. Gaan we. En als het goed is, mond het zometeen uit. En je ziet het al, ja, daar gaan we. En dan heb je hier een brommer en een fietspad. Of je hebt hier natuurlijk, yes! Kijk, oeh! Ha, door de bagger. Offroad, hoppa, gras op de plank. Dit was het pad waar ik naar op zoek was. Deze zocht ik. Nou, is wel mooi. Nou, ben je geregend uit, kun je tenminste een beetje rijden. En ik heb nog steeds geen harnas aan, of ik heb nog steeds niet zo van die brommer of rope pak aan, dus ik ben nog wel een beetje voorzichtig. Dit is gaaf, man. Dit was. Oh, kijk hier. Aan de rechterkant. Dat wil ik hier doen. Oh, wacht maar. Dus ik wil hier ook wel even langs rijden. Dus hier heb je hunebedden. Een bescheiden trio. Op twee plaatsen in Drenthe, hier en bij Emmen, liggen drie hunebedden dicht bij elkaar. Wacht even. Sta je neutraal? Ja, dank u. Over geen van deze drie graven is veel bekend, want er is niet of nauwelijks, wat zat er niet of nauwelijks in gegraven. Iets verderop liggen een paar grafmonumenten uit een latere periode. Grafheuvels uit de bronstijd. In de tijd dat er doden werden, zet dat ding gewoon uit. Wat is dat? Grafmonumenten uit een latere periode. Grafheuvels uit de bronstijd. In die tijd werden de doden, in de tijd dat daar doden werden begraven, waren de drie hunebedden al meer dan 1000 jaar oud.
Mensen begraven hun doden meestal bij elkaar in de buurt. De plekken waar dat gebeurt hebben een bijzondere betekenis voor de levenden. Dat was ook in de prehistorie zo. Men kon contact houden met de voorouders. De monumenten die voor de doden werden opgericht dienen als eeuwigdurende bakens voor de levende gemeenschap. Op de Drentse Honsrug is goed te zien hoe de generaties prehistorische bewoners hun doden begroeven in de nabijheid van oudere monumenten. Jonge grafheuvels en grafheuvelgroepen niet alleen dicht bij elkaar, maar ook in één lijn in het landschap. Mogelijk waren ze aangelegd langs de oude verbindingswegen. Ze lagen buiten de omgeving van de levenden, maar waren goed bereikbaar. En de storm komt, jongens, de regen komt. Misschien is dit wel een mooie gelegenheid om te schuilen, want ik heb niet de waterdichte case om de camera zitten. Want dan heb ik namelijk geen microfoon in gang. Oh mijn, kan de brommer zo staan, niet wel. Want er komt een storm aan. Dus je hebt dan ja, die steen en dan heb je hier dus. Dus dat is één. En dan liggen hier deze twee. Drie. Oh, hier liggen wel drie. Dus ik weet niet of die steen een graf is. Maar dit zijn dus duidelijk drie graven. Dus dat loopt hier. Mooi plekje is dit. En het is ook een beetje, ik zet de brommer daar ook neer, want het is een beetje onbeschoft om hier met de brom erheen te crossen. Maar ik vind dit een schitterende plek en het regent, dus ik ga mijn camera afkoppelen. En ik hoop dat ik straks weer veilig naar huis kan. Maar ik ga even dekking zoeken. Ik denk het wel. Ik denk dat we het grootste gedeelte van de regenbui hebben gehad. Ik denk dat het tijd is om weg te gaan. We gaan er vandoor. Maar goed, hier liggen dus drie hunebedjes aan dit zandpad. En ik vind dit een hele mooie plek. Ja, het is droog, jongens. Ik ga er van tussen. Maar erg mooie plek. Heel erg mooi. En dat ligt mooi aan een voor ons een off-road route om te rijden met een brommer. Ja, ik ga er vandoor. Het is droog. Ik wil weg. We gaan. Tijd om weg te gaan. Zo. Visietje even dicht. Als mijn brommer toch nog nat geworden, verdorie. Had ik niet gehoopt. Ik dacht dat hij hier vrij droog stond. Kijk, zat er. Kom op. Is niet het moment, man. Ga me nou niet vertellen dat omdat je nat bent geworden, dat je nou niet wil starten. Nee, geen probleem. Visie beslaat, jongens, niet zomaar een beetje ook. Oh shit, het regent weer. Is het niet op. Wat gaan we doen? Het gaat om mijn camera, man. De rest maakt me niet zoveel uit. Nee, dit wordt hem toch niet. Nog even passeren hier onder de boom. Meer dan meer. We hebben geen geluk. Nou ja, mooi dat we hier aankomen. Komt mooi uit. Even kijken. De elegantste en de kleinste. Ik denk dat de kleinste is. Ja. Op een paar plekken in Drenthe staan twee hunebedden vlak bij elkaar. D21 en D22 vormen een hunebeddenpaar. Leer te lezen, Tamos. D22 is de kleinste steengraf van Nederland. D21 is heel symmetrisch opgebouwd. In 1918 werd het hunebed opgegraven door de archeoloog A.E. van Given. Hij vond alle resten van veel bijzondere potten. Maar het hunebed gaf geen geheime prijs over de manier waarop de bouwers hun doden bijzetten. Van de doden die in de Drentse hunebedden begraven werden, is bijna niets overgebleven. In hunebedden in andere landen, Duitsland en Denemarken en Zweden, zijn wel menselijke botten gevonden.
Soms ging het om complete skeletten, maar er zijn ook gevallen bekend van losse schedels en dijbenen die in een hoek zijn gelegd. Daarom is wel gedacht dat schedels een bijzondere betekenis hadden voor de nabestaanden. Bij de opgraving in Hunebedden is veel aardewerk gevonden en de archeologen denken dat iedere dode een eigen servies meekreeg, waarschijnlijk gevuld met eten en drinken. Ander aardewerk zou afkomstig kunnen zijn van de dode maaltijden die door de nabestaanden werden genuttigd. Maar we zullen nooit precies weten wat het grafritueel van de Drentse hunebedbouwers was. Oké, nou we toch wachten tot het droog is. Dit is ook wat heel belangrijk is. Wat is het belangrijkste wat je uit dit verhaal moet meenemen? Is dat het graven zijn. Hier liggen mensen begraven. Dit is inderdaad een heel mooi hunebed. Moet je kijken hoe mooi dit is opgebouwd. Inderdaad, heel symmetrisch. Ik vind het heel knap dat ze dit al voor die tijd al voor elkaar kregen. Moet je nagaan hoe zwaar dit moet zijn. En moet je kijken naar die grootte. Het zijn zulke zware stenen. En dat is een heel schattig klein hunebedje. We krijgen zo langzamerhand een beetje een lichtere lucht, dus ik ga er zo meteen van tussen. Even hier kijken. Mooi hoor, mooi die. Oeh, deze keer. Ik denk dat hij een keer geraakt is door de bliksem zo te zien. Of zou je zo zeggen, zou ik denken. Ik zal het waarschijnlijk wel fout hebben. Maar dit is ook mooi. Met die oude boom erachter. Schitterend hoor. Nou ja, misschien stond hij er nog niet eens toen niet uit. Wie weet. Maar wat een plek. Als je toch ergens moet begraven worden. Je wordt begraven op zo'n plek. Beter, voor mooie kant er bijna niet. Vooral als je al die duizenden jaren terugdenkt. Hoe mooi deze omgeving moet zijn geweest. Geen auto's, geen niks. Ik denk dat deze velden en zo er ook wel misschien zijn geweest. Dat weet ik niet. Maar ik zit even te kijken in de tussentijd of het droog is. Volgens mij wel. Dus ik ga ervan. We gaan het weer even proberen. Het lijkt me vrij droog. Zo. Wel zorgen dat hij goed contact maakt natuurlijk. Tijd om er van tussen te gaan, jongens. Natuurlijk houden we vast aan wie we zijn, dus wij rijden overal. Daarom zijn we hier voor het off-road rijden. Fietspad rijden kan iedereen en daar is niks mis mee. Dit is leuker. En je snel is, ik zie geen doel, mijn hele scherm is, hele vizier is geslagen. Even te kijken, want volgens mij kunnen we dan hier weer. Ik zie nog een pad wat te doen. Ja. Oh, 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 oh. Dan weet ik in ieder geval waar ik ben. Oh, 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 oh. Ik zie niks. Mijn vizier is compleet beslagen nu door de regen. Ik zie helemaal niks. Zo, dat is beter. Het regent nog steeds. We moeten hier snel weg, jongens. Ik steek hem hier even over. Het begint weer te regenen. Ik moet nou echt weg met die camera. Hij is wel spatwaterdicht, maar ik weet niet of hij dit houdt. Want het regent harder dan jullie denken. Ah. Shit, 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 shit. Waar ben ik hier? Waar ben ik hier? Waar ben ik hier? Waar ben ik hier? Ah, mooi. Oké, hier zijn we dus ook al overheen gekomen vandaag. Oh, mijn hemel. Ik ga de camera uitzetten. Heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En tot de volgende keer. Hoi, hoi.